Cambuur wil voor 25 miljoen euro een nieuw stadion achter het WTC Expo bouwen. De plan binnen juist jong bekendmaken door de club. Het nieuwe stadion moet een capaciteit krijgen van 15.000 taskogers. De directie had de helberens van de plan onder ziekje litten door adviesbureau Hypercube. Daar zijn twee pijlers, financiële pijlers, die dat mogelijk zouden moeten maken. Dat is de voorziene locatie, onze voorkeurlocaties, in ieder geval het WTC. Daar zijn een aantal andere grootgebruikers qua energie. En daarnaast een aantal commerciële voorzieningen, voornamelijk winkels. En die zouden moeten passen natuurlijk in relatie tot de binnenstad en de grootte van de stad. Ja, en die zouden de exploitatie van het stadion, BV als het ware, acceptabel moeten maken. De plan binnen ik inzinnen bij de gemeente Ljouwert. Maar het college van BMW wil nog net een convenant met de club tekenen over de bouw. Eerst worden de gemeenteraadsverkiezings van deze maanden afwachten. Nou, dat vind ik wel teleurstelling. Zeker als je ziet waarvoor je tekent. Hè. Ik bedoel, er staat nog geen paal in de grond. Je hoeft er geen miljoenen achteraan te slepen. Dus dat zijn die beslissingen nog niet. En blijkbaar heeft men andere moverende redenen om dan dit niet te tekenen. Wanneer het nieuwe college instemt met de plan, zou het nieuwe stadion er in 2016 staan kunnen.